Leuk, de elektrische step. Terug overal op het straatbeeld, hier ook. Goeiedag iedereen, nog een afzonderlijke video over deze e-steps. Dus hier te Sint-Niklaas, maar ook op andere locaties heb je deze bekende steps al jaren. Is bijzonder goed voor korte afstanden. Via de applicatie. Dus kan je vertrekken, je zet het af waar je moet zijn. In de provincie Zeeland hebben wij nog altijd geen openbaar vervoer, maar ook niet voor korte afstanden. Dus korte afstanden, bijvoorbeeld van 2 kilometer, 3 kilometer, dat je toch gemakkelijk een half uur verliest om je wandeling te doen, is te overbruggen met dit hier. Dus opnieuw de oproep, laat deze steps toe. Dat is maximum 25 km per uur, dus dat valt onder een elektrische fiets. En niet onder een bromfiets met rijbewijs. Maar je moet toch nog altijd het onderscheid kunnen maken tussen een step en een bromfiets. Dus heel belangrijk nog even dit bericht. Mensen hebben geen mobiliteit. Er is maar 1 bus per uur in onze streek. Voor de dorpen tot de stad. Maar opnieuw ook aan de stad. Op verschillende locaties zit je met het probleem van die 2-3 kilometer dat je moet stappen. Dus dit is toch wel duidelijk een oplossing. Zo, tot de volgende keer. Hier nog enkele beelden dus uit het zonnige Sint-Niklaas.